Goedemiddag mensen, hier ben we weer in de Roegeham. Met het spultje Doe wat van in de warp. Vanmiddag hebben we een heel mooi programma van hem samengesteld. Eerst moeten we even op een prijsuitreiking komen van het voorwerp van Juster. Hampie die had het Lutsen, had ik begrepen. En de prijs die gaat naar Stiers, naar T. van der Galien, Wiethuisterwij, nummer 21. Wie zal contact met deze persoon als mevrouw opnemen en dan komt het wel klaar. Krijgt het zijn waardebon om te winkelen in het dorp. Het voorwerp, dat weer een splitlot. Die broekten ze vroeger om het keul te steken van de koeien. Dus een splitlot. Nu gaan we naar Gedobber. Gedobber staat hier juist van mij. Die is een vestjesjongen van het busje van de baas. Jij maar eens even. Elke morgen om jou we zijn met die wekkerke weer op. Sta buiten kooi, shit gauw in een kleed. Ik smiet wat wetter om me hollen, om mijn ballen in het rond in alle kleed. Om aan het werk te gaan. Sinds zo'n joentje in het wiefke door de door heeft er niet dicht. Geen onderwijs met joet naar Lelystad. Draai de kachel nou wat heger, hel je mijn maten op en jou dan gas. Hoort ben wij weer te let. Ben de chauffeur van het busje van de baas. Vleen alle dagen naar de polder met Johannes, Kees en Klaas. Ben de chauffeur van dit soortje hefterie. Maar breng ze alle getten plak, elke dag waar en wien. Ben de chauffeur van het busje, chauffeur van het busje, chauffeur van het busje van de baas. Nog maar krijg voorbij het veen, dan jouw Kees hem al vertelt. Is altijd zoek, doch zien op hem dicht. En Klaas vertelt een mopje, vanzelf weer hoe de seks. Ja, hij had eeuwig een smile op zijn gezicht. Johannes zit te stenen op alweer een dikke skate. Het ruutje iepen, die bjentje lucht eruit. Het is je net de hutje, doliek is het wel verrotten. Oh net ver, want ons koop ik die eruit. Ben de chauffeur van het busje van de baas. Vleen alle dagen naar de polder met Johannes, Kees en Klaas. Ben de chauffeur van dit soortje hefterie. Maar breng ze alle getten plak, elke dag waar en wien. Ben de chauffeur van het busje, chauffeur van het busje, chauffeur van het busje van de baas. Wat eerder dan de lemmer om een bakje bij de pomp. Ik maak pisje, Johannes maakt wat meer. We lieten Kees wel lezen, want die jongen is aan min. Het laatste slokje en dan stenen wij weer kleer. Na een dik jaloeren, dan kennen wij ons werk. Kees oppert en wij steen onder het triet. Met zul je de hele dag weer als toen steen en jongens naar hoeks, maar gewoon hetzelfde lied. Ben de chauffeur van het busje van de baas. Vleen alle dagen naar de polder met Johannes, Kees en Klaas. Ben de chauffeur van dit soortje hefterie. Maar breng ze alle getten plak, elke dag waar en wie. Ben de chauffeur van het busje, chauffeur van het busje, chauffeur van het busje van de baas. Ben de chauffeur van het busje van de baas. Vleen alle dagen naar de polder met Johannes, Kees en Klaas. Ben de chauffeur van dit soortje hefterie. Maar breng ze alle getten plak, elke dag waar en wien. Ben de chauffeur van het busje, chauffeur van het busje, chauffeur van het busje van de baas. Dank u wel. Goed zo, Gedobber. Tegen dank. We gaan nog verder naar het kratstapeling van de jeugd van Roegeham. We gaan een famke op het krat zitten. Ik zal haar eerst even vragen dat ze haar even voorstellen wil. Wieke Kootstra. Wieke Kootstra. Wieke Kootstra komt van Lidsewij. En ze zit op de kratten. En het is de bedoeling dat we langzamer gaan om heug gaan met de kratten. Hoe heug op we beginnen, dat maar we afwachten. Ik ben niet gelijk heug kwam als bij de regenboog begint. Dus dat weer op de grond en ik voel ik voort. Ik weig je midden even om, maar doe best ik wat lichter is mee. Doe steeds vast, heuger komen. Ik zou zeggen, tegen succes. Onder het stapelen ging ik voor even Tron en Ronnes, want die zit in het jeugdwerk. En dan zeg ik hem even vragen hoe dat je verder rijlt en zeilt in Roegeham met de jeugd. Ronnes,
Ik ken die, dat hoeft je net voor te stellen. Dat scheelt mij. Wat doe je voor het jeugdwerk? Ik zit in de activiteitencommissie van het jeugdwerk Droeghaan. We organiseren regelmatig activiteiten zoals Koninginnedag, het kerst, schalenbal, kinderdisco's. Ja, neem maar op, van alles voor de jeugd. Hoe vaak ben je in de week in Iepen? 1 keer in de week op vrijdag jongens voor de band van senior 14. En 1 keer in de maand op zaterdag jongens voor de band 14 plus. Oké. Ik zie je het decor via erom heen. Broeken je hem ik drank in het jeugdhonk? Nee, de jeugdhonk is absoluut alcoholvrij. En dat bij mij denk aan schenken, we hadden geen vergunning voor, dus dat bloed ik zo. Nou, ik zit hier om je heen, dus je zie ook die kerren van je staan. Vroeger hielden ze altijd soepketen. Maar had ik dit hier, joh, dit ligt gewoon een fretkeit. Goed, dat ding je komt, weet ik net, maar dat zien we straks al wachten. Ondertussen zien we zien hoe vier had ze binnen. Ze zijn bij kratje 4 jaar begonnen. Mensen, je mij gaan aanmoedigen, hè? En tellen. Hoe hoog ben we? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. En ze is met het zingen nog aan de gang. Ik hier dik zien kentje ook, maar dan staat er nog het zingen op. Wat om te tellen, maar ja, dat weten die andere mensen ik net, hè? De alve ontbreekt, dus ik wie wel goed. Moedig gaan, hè? Ik ga gerucht ja, dat ze een keer om 25 takken weer. En toen hier de douw op een holle, zo heus zit ze. Nou ja, wat wil je dan? Iedereen nog meer te vertellen, hoor. Dus over zo tussen even over de jeugd. Ja, genoeg. We hadden vorige week hadden we Koninginnedag gewonnen, wat uiteraard een groot succes weer. We hadden zo'n 150 bij mij die in onze speeltjes. En na jaren hingen we met de oudere jeugd hingen we nog zeevoetbal. Er werd 14 teams om mij die in had en dat wie ik zeer geslaagd. Mooi, dus je bent ook een protofatwarp. Absoluut. Heb ik mensen nodig of ben die altijd wel beschikbaar? Er zijn altijd mensen welkom. In de activiteitencommissie kunnen we altijd wel mensen beroeken. Vrijwilligers zijn altijd welkom. Ouders voor de Lietse band altijd welkom. We kunnen alle hulp beroeken. Mooi, dus mensen, om te denken, wie heeft die doen? Geen uit jeugdhonk, daar is altijd wel wat te doen. Ondertussen begint het hier aardig te schommelen. Ik wil al een beetje in de richting, want straks leden we onder die gele rakkers. Nog ben ik gelukkig leeg. Maar het wordt altijd spannend. Zo, het eerste knopje dat werd loslaten. Nog even naar categorie 2. Het ligt al in een heel goede gaan. Op hoeveel zitten we nu? Op 10, 11, 12, 13, 14, 15. Mooi. Nog even naar het filmpje van de dag. Er is een mooi filmpje opgenomen. Het filmpje van de dag. En dat gaat over het hutfietsen. De kerstplantocht wie jullie in Drogenham. En daar gaan ze van mooie beelden van hem. En die willen nog zien aanletten. Ik zou zeggen, geniet je ervan. Voor de Friese woorden. Voorzitter Pieter Heenstra, wat houdt deze koers precies in? Nou, dit is een ronde, het is een semi-klassieker. Van de morgen hebben we de dames, ongeveer 125 dames, die rijden ongeveer 110 kilometer. Van de middag hebben we dus ronde terug de kerstmiddag ronde, is 34 kilometer van de heren. Wij hebben plus minus 150 starters aan de stad en ja, dat is een clubcompetitie. Nou, het is dus een grote koers. Hoe is deze koers precies ontstaan? Deze koers is ontstaan dat wij 1992 weer, denk ik. Dat wij met een aantal mensen bij de proefronde in Ruisterveen weer. En nou, we vonden het mijn ook wel leuk om eens een keer wat te organiseren. En dit is nu de 18e keer dat er georganiseerd wordt. En waar komen de deelnemers bij? De deelnemers komen, wat de vrouwen betreft, die komen uit heel Nederland bij. Echt de basis van de amateurs die we hebben.
En de heren en ik, alleen die komen wel van de lijn boven Amsterdam, Arnhem ongeveer wij. En Pieter, waar is de grote favoriet bij de dames dit jaar? Nou, gezien dat ze de laatste tijd 3, dat is Vera Kudo, daar had je vriend hier won. En ik denk dat ze goed een goede kans maken. Vorig jaar won ze hier in 2013. En de overwinnaar is een hartelijk applaus voor Vera Kudo, de overwinnares van de koers hier in 2011. En Vera, allereerst nog gefeliciteerd met het kampioenschap. Voor de tweede keer op rij hier in Drogeham. Ben je helemaal kapot of valt het mee? Het valt mee. Ik ben alweer hersteld, ja. En we zijn een kwartiertje verder na de finish en het gaat wel weer goed. Ja. Hey, het ziet er inderdaad heel rustig uit. We hebben de omstandigheden gezien. Heel mooi, maar er stond wel veel wind. Had je daar ook last van? Nee, ik hou wel van heel veel wind eigenlijk. Ik vond eigenlijk dat er nog wat te weinig wind stond. Want wind maakt toch de wedstrijd selectief. En dat is in mijn voordeel. Dan komen de sterkere meer bovendrijven. En natuurlijk ook een belangrijke vraag. Wat vond je van de omgeving in Drogeham? Nou, ik vond het echt een hele mooie omgeving. Ik kom altijd heel graag in Friesland. Ik ben zelf een West-Fries. Iets anders, maar toch prachtige natuur hier. En ik zou zeggen Friesland poppen. 18e ronde van de kerstspelen voor Vera Kudo. Sterke mannen in het stuk, ze kennen er wel wat van. Brandweer, mannen van de hand. Zij besteden fiebes aan de gier en hebben het nog steeds vertrouwd. Met die jongens oefen ik iedereen van haar diep. Wij zien nou in de brandweer, scheuren doen we diep. Wat is er nou dags mooi? Ja, zet hem nog maar de wilgersbaan. En nijden die drinken als wetter in de kraan. Ja, al je reek. Brandweer, mannen van de hand. Sterke mannen in het stuk, ze kennen er wel wat van. Brandweer, mannen van de hand. Zij besteden fiebes aan de gier en hebben het Ik ben België. Ik zal gauw even de telefoon krijgen. Want dit maar nou even bellen worden. de loopers en brieken. Nou, daar is weer. Heel in de bed squad. Daar gaat hij. 1, 2, ja! Ja, in het mij de meldkamer. Ik moet me graag even wat brandweerbeestje hebben. Want die hand, de caravan in de hand en ik moet me graag blust gaan. Brandweer, mannen van de hand. Sterke mannen in het stuk, ze kennen er wel wat van. Brandweer, mannen van de hand. Zij besteden het lieve van de gier en hebben het nog steeds vertrouwd. Met Jurke rijden in een brandauto ongeluk. De brandweermannen in paraat, rekken je daar maar op. Felblauwe zwaailampen in en achter sirene zal. Ja! Op de brandweer arriveert, krijgt de burger weer wat moed. Ja, dicht die door. Brandweer, mannen van de hand. Sterke mannen in het stuk, ze kennen er wel wat van. Ja, hier voorop. En die hoor. Ja, ja, draai. Hartstikke mooi. Jo, die worden bedankt. Hey. Ja. Heb je een beetje bies? Ja. Prachtig mooi. Ja, dit is kinderlijk. Dit had echt. Dit is niet een droom van mij. Dit had er ook niet als een mooi weg. Fjouwer vooral je. Meer kijk ik dit had.
De brandweerman jongt net zo bot meer. Ja, daar komt er aan. Ja. Meestal had zien dat het een belang dat de brandmelder beroept wordt. Want in een caravan en op het huis of in het huis beroep deze dingen. Want je bent van levensbelang. Je had het hier wel zien, ik ben redder of jou vooral, maar ik zou net liever dat het mij weer hoe komt. Dank u wel. Beste mensen, je had zien met elkaar raken met de brandweer. Het rent weer naar het einde van het programma. En we gaan straks als opvolger Bandengeer. Ik ga Bandengeer even opzocht. Dat leidt op een hoogte van Lemmer. Krijg op een kop als je de polder in gaan. We gaan aangevaardigden van Bandengeer. Die zullen het stok jongen nemen. Dat zal uiteraard uw burgemeester doen. Uw burgemeester had een hele mooie ketting om zich ook wel. Daar wil ik eens wat meer van weten. Nou, Trinus, dit is geen ketting, want een hond heeft een ketting. En een burgemeester heeft een keten. En dit is mijn lievelingsketen, want dit is een keten die ik 4 jaar geleden heb gekregen van de kunstenaars van Daalersplak. Je ziet, ze hebben hier allemaal een mooi plekje gekregen. Op elke penning zit een foto van een kunstenaar. En ze zeiden, de burgemeester moet het wel fijn, warm en geborgen hebben met die keten om. En dus hebben ze op de achterkant van elke penning een mooie vrouwenborst geboetseerd. En nou begrijpt u ook waarom dit mijn allerliefste keten is. Ik snap het. Ik zie hem zitten, burgemeester. Ja, een echte borst. Ja. Hij ziet het alsof het water brandt, Trinus. Het water loopt mij om mijn lippen, burgemeester. Ja. Maar ja, we zitten ergens anders en ik kan me nu niet laten gaan, hè. Dat lijkt mij zeer verstandig met jouw baas in de buurt. Dat bedoel ik. We gaan nu even naar uw boerenvrouw, want de burgemeester brengt me echt in verlegenheid. En dat gebeurt voor net. Jantje. Jantje is de naam. Jantje komt uit Bandengeer en die zal het stokje straks oerdragen of burgemeester draagt het door. Oh Jantje, vertel eens wat meer over Jim de Warp, Jantje. Nou, Bandengeer, dat is dus een liefstplakje in de buurt van Lemmer. Daar zijn ongeveer 650 mensen en die zijn allemaal tier enthousiast over het doorgaat van in de Warp. Ze zijn van mij allemaal al aan het oefenen, dus nou, volgens mij gaan ze de nieuwe week maar een soort nog te willen zien. Ik heb begrepen dat Jim hier een hele mooie ludieke actie wat weten hoe toch wat van in de Warp die kon komen. Nou vertel maar, zo volle we er wel net. Nou, ik zal sinds de 4 verachten weer er naar 2, maar toen stormde het binnen en er zijn wel 80 mensen op die jong geweest. Dus ik kan gaan. We hebben een heleboel ideeën net erop gekregen. Het werkt bij Jim. Krijg een lieke buis in Drogenham. Als ze in rennen, jongen, dan komen er worden ik wel, hè. Ja, het ben een beetje van die skipperman, hè. Ja, ik viel het. Nou, burgemeester, ik moet het nooit weer van jou, ja, maar een hele indrukwekkende stok. Dit is een prachtige stok die ik zo aan Sjoukje zou willen, Jansje zou willen overhandigen. Tuurlijk, dat zal ik doen. En dat doe ik met veel plezier vanuit het dorp Daalersdwarp in de Woorden, Drogeham. Met op de stok Drogeham, Winsket, Oredwarp, succes van Hampie. En ik hoop dat jullie net zoveel plezier hebben, net zoveel succes. En het er net zo goed vanaf zullen brengen als Drogeham. Maar wij in het eind natuurlijk net ietsje pietje. Nou ja, dat vullen we vanzelf wel in. Heel veel succes. Alsjeblieft. Succes, hè? Jantje, bedankt voor het komen. En wie hoop je dus dat Jim liegevolle mooi waar als we hier in Drogenham. Nog even samen even verder met Gedobber. Gedobber zal een keer van je jongen. En als het aan zijn tijd is, nou mensen, dan gaan we alle hier in de bar. Dat kan nooit raden, dat is die het afvallen drinken en dat is die het afvallen eten. Dan zegt er mijn man nog een heel gezellig feest van mij. We willen ik namens de organisatie van Drogenham, Televisie Friesland, heel hartelijk danken voor de samenwerking. Nou, het zou zeggen, het zijn uw broers en uw zusters al. Hey? Het is geweldig.
We gingen er maar één vrammetje bij, maar ja, die beschouwen we dan maar als uw zuster. Het weer heel leuk werkje met hun. Zie huis wat riet onderin, hoe we haar en gedragen moesten. Nou ja, het gaat al even op een seconde, maar wie had mijn man wel red? En ik hoop je dat ze in band een keer liegevolle willen krijgen als wie. Goed over. Alle dagen jokste rieden tro de hamsterbeen. Jeste uit laat brullen van zijn dikke grauwe wijn. 20 ton mooi strater dat had er in een bak. Een toeter en wat lampen op het dak. Blauwe Bertus komt net verder als de tjerken toe. Want ik de provinciegrijs die keert hij echt net hoe. Maakt al die de koffie roeken van zijn eigen wief. Sweet jongens een paar slokjes in het lief. Blauwe Bertus is een trucker, Blauwe Bertus riet mij zon. Hier zien giele skadi afjocht hij trot Fries gelon. Maar vier wil hij net voort, elke jong maakt hij een hoes. Want thuis daar wacht het en de vrouw weer mij een pansje moes. Blauwe Bertus is een trucker, Blauwe Bertus riet mij zon. Maar Bertus die verhekt het, hij wil net uit Boeteland. Hij zet die singiele vrachtween mij torpedo snuit. Had hem